Lisanne Veen je al een beetje verklapt dat ik nog even in deze vlog in België blijf. In deze vlog ben ik in gesprek met Mark-Peter Spaan over hoe hij de voorbereidingen voor een internationaal concours doet, maar ook wat er verder bij komt kijken. Daarnaast legt hij het verschil uit tussen een 3 en 4 sterren concours. Dus veel kijkplezier. Ik sta hier naast Mark-Peter Spaan. Voor velen zal dit niet een onbekend gezicht zijn. Ook Mark komt aan de start op CDI in Lier. Hoe zien de voorbereidingen voor jou eruit? Ja, die voorbereidingen die beginnen eigenlijk al een maand op voorhand op het moment dat je je opgeeft voor zo'n wedstrijd. En dan gaat je toch direct even kijken voor een hotel, voor wie kan er mee, hoe gaat de stal thuis verder draaien. Dus het personeel. En natuurlijk Lier is in België. Hier heb ik in België altijd wel supporters die een keer willen komen helpen en graag hier meehelpen. Daar ben ik heel blij mee. Ja. En dan kan thuis Ikje en Hilda de zaak draaiende houden. En verder heb ik een lijstje met wat er allemaal in gepakt moet worden voor internationale wedstrijden, voordat ik zeker niks vergeet. Want in het begin dan vergat ik altijd wel eens iets. Hè? Ja. En, Daar rij je niet even gemakkelijk heen nee, en weer om... Nee. En nu heb je hier natuurlijk alle faciliteiten. Als je het vergeten bent, je hebt hier een ruitershop, voer, hier kunt je alles bijhalen. Maar we weten eigenlijk ondertussen wel wat er allemaal mee moet. Voor België heb ik geen gezondheidsverklaring nodig, maar als ik dan naar Denemarken volgende week ga, dan moet er ook 48 uur van tevoren de gezondheidsdienst gewaarschuwd worden dat er een paard op internationaal transport gaat. Ja. Daar worden elke keer vanuit de organisaties al vragen gevraagd. Wie gaat er aanwezig zijn? Hoeveel bandjes heb je nodig? Dus ja, het is toch wel een heel wat mijlverkeer heen en terug vooraleer dat je hier bent. En het is altijd afwachten, krijg ik die startplaats of krijg ik hem niet? Nee. Eerst stond ik even op de reservelijst en dan mocht ik alsnog starten en meedoen. Ja, en ik mag met 2 paarden meedoen, dus ik kan niet klagen erover. Nee, jij hebt de vrachtwagen volgeladen, heb ik begrepen. Ja. Prachtig, want er zijn hier deze dagen 3 Friese paarden aan de start. Ja. Maakt dat voor jou nog verschil dat je 1 of 2 paarden meeneemt? Ja, kijk, als ik 1 paard mee had, dan kon ik me echt heel goed concentreren op het ene paard. Maar aan de andere kant zijn de dagen best lang. Ja. En met die 2 paarden is alles echt wel gevuld. Ja. Hè? Want ze moeten allemaal baan verkennen. 's ochtends warm ik graag een keer op. Ja. En dan doe ik voor de proef nog eens een keer een half uur, 3 kwartier rijden en de proef rijden. Ja. En de naverzorging, als je dan begint, ja, dan is uw dag wel gevuld van 5:30 tot 's avonds 23 uur waren we nu iedere keer klaar. Hè? Ja, dat zijn lange dagen. Ja. Kan je dat ook merken, dat je dan vermoeider wordt? Ja, gelijk gisteravond, toen was ik best wel moe, omdat ik 's ochtends al heel vroeg moest beginnen. Ja. En dan, ik rijd het liefst zo snel mogelijk die wedstrijd. Daar is altijd het fijnste, dan heb je die gehad. En dan krijg je rust. Tenminste, ik heb toch, ook al kom ik hier eerder om een beetje te trainen, heb ik toch altijd wel stress voor zo'n wedstrijd. En gehoopt gaat dat wel goed. En dan is zo'n wedstrijd pas om 7:50 s'avonds. Ja, dan zit je heel de tijd met dat gevoel, heel de dag door. Dus na de wedstrijd dan voelt je wel direct dat je het gehad hebt. We zijn nu nog voor de wedstrijd. Ik kan het nog niet aan je merken, dus dat scheelt. Ja. Hey, met Jeroen rij jij 3 sterren en met Elias 4 sterren. Wat is het verschil daartussen? Laten we zeggen dat de 3 sterren en de 4 sterren, het grootste verschil is daar ook de juryleden. Hè? Als er 4 sterren zijn, dan zijn er, of 5 sterren heb je ook, dan zijn er, bij 5 sterren zijn 5 internationale juryleden. Dat wil zeggen juries die gekwalificeerd zijn voor Olympische Spelen te jureren, voor de grootste kampioenschappen te jureren. Dus de kwaliteit van de juries is zogezegd hoger, aangezien dat je heel ervaren juryleden krijgt. Hè. Dus ik kan het zeg maar zo ook zien dat de juries met het 4 sterren,
dat die hoger gekwalificeerd zijn, meer ervaring hebben Ja. in het jureren van dat niveau dan de 3 sterren. Ja, en de 3 sterren zitten dikwijls ook de paarden die beginnen met internationale wedstrijden. Want je moet bijvoorbeeld nooit zomaar wereldbeker of 5 sterren rijden. Je moet eerst in de 3 sterren bepaalde normen gehaald hebben. Ja. En Ja. dan word je toegelaten in een 4 of een 5 sterren. Oké. En een 4 sterren en een 5 sterren heeft dan nog erbovenop dat daar een deel op uitnodiging gebeurt. En dat wil dan zeggen, in sommige wedstrijdorganisaties die gaan dan ook echt hotelkosten en alles vergoeden. Of reiskosten zelf. Hè. Ja. En gelijk nu krijgen de 4 sterren die krijgen tickets van eten. Ja. En ja, dus daar zit eigenlijk dan, die zijn hoger gesponsord. Ja. Daar zitten hogere geldprijzen in. Ja. Ja. Ja, dat is het verschil. Aan de andere kant waren we gisteren nog met een paar jury's erover aan het overleggen. In welke ring zit nu de hoogste kwaliteit aan paarden? Ja, dat kon ze ook niet direct zeggen. Natuurlijk zitten in de 4 sterren dikwijls de beste paarden bij Ja. elkaar. Hè? Ja. Maar gisteren, gelijk die Oatly en zo, dat is toch ook al echt de wereldtop die Ja. dan in de 3 sterren meedoet. Hè? Ja. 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 Dus het is, ja. Ja, Ja. laten we zeggen, in de 4 sterren zitten we nu wel met een grotere percentage van mensen in de top 100 van de wereld die meedoen. Ja, het is toch wel een hogere kwaliteit aan paarden daar aanwezig. En ervaring dat die paarden ook hebben. Hè. Die hebben al, je ziet ook aan de leeftijden van die paarden, die hebben al heel wat meer kilometers gemaakt. Ja. Kijk, en met Jeroen vind ik het dan natuurlijk ook logisch dat ik die in de 3 sterren start. Ja. Laat die nog maar eerst eens eventjes wennen aan heel het circuit. Ja. En Elias heeft al 3 jaar ervaring, Ja. dus die mag wel in die 4 sterren mee. Ja. Ja. Gisteren hebben we jouw proef even gezien met Jeroen. Die Ja. had nog een beetje spanning. Hoe ga Ja. je daarmee om? Ja, kijk, als ik eerlijk ben, baalde ik een beetje toen ik uit die ring kwam. Hè. Toen wist ik natuurlijk dat ik daar even mijn handen vol had. Ik kwam Ja. de ring binnen en op een of andere manier gebeurde er toch iets onvoorspelbaar dat hij spanning kreeg. Hè. Ja. En meestal is als hij van de opwarmring naar de hoofdring gaat, dan vind ik meestal dat hij rustiger wordt. Ja. Maar nu werd hij juist drukker. Oké. Dus er was weer even iets nieuws. Ja. En dan moet Gas Ruiter heel rustig blijven van hoe los ik dat op. Want ik kwam binnen gegalopeerd en ik voelde al direct van oh, dit klopt niet helemaal gelijk dat ik het verwacht had. Hè? Ja. En ja, dan moet je toch het hoofd erbij houden en het programma doorrijden en uw doelen proberen te halen die je voorgelegd had. Nu had ik een heel ander doel voorgenomen als dat ik uiteindelijk kon tonen. Hè? Ja. En, Dan moet je je doelen eigenlijk al ja, bijstellen moet je de tijdens het doelen rijden. bijstellen. Want ik dacht toen, gelijk met Piaf Passage, dan gaat je toch niet zoveel energie bij elkaar verzamelen als je voelt dat het paard gewoon Ja. opgeblazen wordt van spanning. Want dan Ja. kun je wel eens een explosie krijgen. Ja. Dus dan ging die afstemming daar toch wat moeizaam. En Ja. des te verder ik in de proef kwam, des te meer dat ik stukjes ontspanning tegenkwam. Hè. Ja. Maar al bij al ben ik natuurlijk tevreden dat hij die proef met bijna 66% doorkomt. Ja. Hè, ondanks dat de situatie echt moeilijk was Ja. op dat moment. Hè. Ja, dan Ja. zijn de punten toch nog wel heel goed daar. Ja. En daar zaten verschillen in het jureren. En daar heb je natuurlijk heel snel als alles goed gaat, hebben alle juries wel gezien dat alles goed gaat. En als alles fout gaat, dan zien alle juries ook wel dat alles fout gaat. Ja. Maar zo'n proef waar niet echt hele grote fouten in gaan, maar dat er toch een tikkeltje spanning Ja. bij komt en zo, ja, dan krijg je daar toch verschillen in meningen. Hè? Ja. Krijg je hier nog gekke gezichten dat je hier met een Fries paard komt? Want het zijn een heleboel prachtige bruine paarden en WPN'ers. En zo nu Ja. en dan zie je eens een ander ras voorbij komen. Ja. Maar de Fries, dat is natuurlijk wel nog Ja. bijzonder en uniek, denk ik. Ja, ik denk sowieso als ik met Elias ergens binnengestapt kom, dat is natuurlijk een heel indrukwekkend paard. Ja. En die komt hier bijvoorbeeld in die vetcheck
op zijn 1000ste gemak binnengestapt. Dus iedereen denkt, oh wat een mooie Fries. Maar dan stelt hij zich op en dan maakt hij zich groot. En dan staat hij daar eerst gelijk een standbeeld en dan explodeert hij daar. En toont hij direct al zijn kwaliteiten. Ja, dan denkt iedereen, wow, wat paard. Hè? Ja, en dat is dan weer typisch aan Friezen. Dat ze heel rustig kunnen zijn, maar ook heel snel aan kunnen zijn. Ja. Nou, ik wens je nog heel veel succes dit weekend. Ja. Ik ga er in ieder geval even van genieten en ik probeer onze volgers daarin mee te nemen. Ja, dus, genieten er ook maar even van. Hè? We gaan ons best doen en we zien wel wat het wordt. Maar het is toch altijd weer levende dieren waar je mee werkt. En je kunt alles zo goed voorbereid hebben. Ja. En dan gaat er een heel klein tikkeltje iets anders. Ja? En dan is toch wedstrijdervaring en ervaring van de ruiter die dat moet proberen op te lossen op dat moment. Hè? Ja, dat is een hele kunst. Ja. Nou, bedankt dat je mij even te woord wilde staan. Ja, graag gedaan. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie dit een leuke vlog vonden. En dat jullie er misschien wellicht wat van hebben opgestoken. En tot de volgende keer.